was die tijd die nooit meer terugkomt, denk ik. Ik ben nu ondertussen heel lang in België en in Westerlo Club zelf. Maar die groepsgevoel, die samenhang, dat is nog nooit zo groot geweest zoals toen. Ik denk, voor een ploeg van dat niveau is dat ongelooflijk belangrijk. Er dus tussen aanhalingstekens geen echte vedetten in zitten, maar jongens die elkaar goed kennen, die elkaar door het vuur willen gaan. En dan kan dat lukken soms eens. Dat was voor ons toen, op dat moment, was dat iets, een ongelooflijk succes. Hè. Dat was iets wat zelfs voor mij, voor iedereen zelfs. We hadden er wel een paar jongens die het al meegemaakt hadden, de bekerfinale gespeeld. Dus gelijk de Rudy, de Mark. Maar voor ons was dat iets fantastisch. Hè. Dat was op de IJssel gaan spelen, met toen het kleine Westerlo. Dat was toen fantastisch. Er verandert niks meer. Westerlo wint dus de beker en mag volgend jaar Europa in. Ze mogen dus aan het podium beginnen in Westerlo. Bart Deelkes in de goal, Vedran in de spits, Zelenka daarachter, Mark rechts, Bart Willemsen, Jeff Delen, De Koning, Sidney Lammes, Sadio Ba. Vergeet het zelf niet. Mijn eigen, uiteraard, mijn eigen en dan nog één. Magielski. Magielski, ja, dat was het. Een geweldige wedstrijd is niet, hè? Je moet eerlijk zijn. Hè? Zet maar af. Genoeg gezien. Heb je een andere match? Spijt is dat de Frank er niet bij was. Eerst naar de goal en dan... Ja, maar ik heb eigenlijk nooit het gevoel gehad tijdens die wedstrijd dat we die konden verliezen. Dat is iets anders, Maar ik had wel het gevoel dat we geen risico moesten pakken. Dat we niks te veel moesten, dat we zeker, na die 1-0 zeker hè. Terugbonus, zeker? Ja. Ja, gewoon naar buiten, hup. Hup ze. Ja. Eerste, daar komt ze. Ja. Hup. Ja! Binnen! Hiernaast moet je zien, hè, die botst. Ja, die botst en daarmee denk ik dat je dat voelt. Ja, maar jij wordt hier. Maar de Pelis loopt al op Ja, de eerste paal, hè? Pelis, die doet zo, die doet dat, ja. Maar hij is wel 2-3 meter vrij, hè. Welkom mannen. We staan hier terug in het Koning Boudewijn Stadion. 20 jaar geleden heeft onze club, KBC Westerlo, hier de historische wedstrijd gespeeld. We dachten 20 jaar geleden, het wordt tijd dat we de hoofdrolspelers er eens bij halen. Geeft dat nog een speciaal gevoel voor jullie, dat jullie hier aanwezig zijn? Ja, sowieso. Zeker op het moment dat we hier aankwamen, je stapt uit die bus, komt een IJssel binnen. Het eerste wat me opviel was dat het veel groter lijkt dan toen. Maar het was toch wel een kippenvelmoment, hè. Zeker zoals gezegd. We hebben hier een beetje geschiedenis geschreven voor de club. En dan is het leuk dat we zo 20 jaar later nog eens kunnen even terugblikken naar die wedstrijd. Hebben jullie hetzelfde gevoel, mannen? Hetzelfde gevoel. Spijtig natuurlijk, maar dat is COVID natuurlijk dat we niet met ons ganse equipe hier konden zijn natuurlijk. En de mensen natuurlijk, de supporters. Ja, het is ook natuurlijk, het is groot. Hè. Het is een heel warme herinnering, zou ik zeggen. En zoals chef ook komt te zeggen, je komt hier binnen en dat is terug. Dat komt alles wel, die film komt terug. Ja, dus het is iets van de hoogste punten denk ik van de club. En voor mij persoonlijk ook. En, dat was spijt genoeg wel mijn afscheidswedstrijd voor Westerlo. Maar al bij al komt toch wel emoties terug naar boven. Toch, ja. Positieve ook, hè, uiteraard. Hè. Dus, Tegen in doel stond een jonge Bart Deelkes. Hè. Dat was dat jaar ook verkozen tot de beste Belgische doelman. Ja, terecht, hè. Hij heeft een heel goed seizoen gespeeld, hè, Bart, hè, op dat moment. Hè. Nee, ja,
Bart was ook iemand die heel goed in de groep lag. Ging ook regelmatig mee met de ploegmaats. Dus nee. Dan lag je goed in de groep, als je met de maten meeging. Ja, niet zo, ja, je moest eigenlijk. Was de kapitein die dat zei? Of, Oh, nee, dat is automatisch denk ik. Ik denk dat Bart ook, pas op, die was nog heel jong en die kwam ook bij die groep. Ervaren rotte en die heeft dat wel goed opgepikt en die heeft zijn eigen daar bescheiden, zoals hem altijd geweest is, ook opgesteld. Heeft een fantastisch seizoen gespeeld in dat jaar ook en hij is dan beloond geweest met die titel dan uiteindelijk van de beste Belgische keeper. Hè. Ik herinner ons de eerste match, volgens mij was dat hier tegen Denderleeuw, denk ik. Dat was toen een heel moeilijke wedstrijd. Ik denk dat we die met 1-0 winnen. En dat was eigenlijk een slechte wedstrijd. We winnen die wel, maar dat is altijd zo wel in de beker. Het is vrij moeizaam tegen ploegen die lager, in een lage reeks spelen. En dat is niet zo gemakkelijk. Maar we zijn er dan toch doorgeraakt. En natuurlijk, ja, de halve finale tegen GBA. Dat is ook zoiets wat voor mij persoonlijk blijft die halve finale eigenlijk nog meer hangen. Omdat ik vond dat toen die thuiswedstrijd, dat was iets, ja, dat was zoveel emotie die er achteraf loskwam. Zo'n spektakel eigenlijk. Ik weet dat we daar winnen met 1-2. We komen hier 1-0 achter. Ja, als zij dan scoren, liggen we eruit. Wij komen 1-1 en dan maken wij toch nog met Schäfke die 2-1. Ja, dat was een ontlading van je welste. Dat was echt een groot feest. Je lag daar eventjes knock-out op het veld. Ja, ik ben er een 5-tal of 10-tal minuten even weg geweest. Ik weet nog dat ik uitkwam en ik hoorde een bonk. En het was even licht uit. Maar ik ben toen terug bijgekomen en ja, ik wou kost wat kost die wedstrijd toch uitspelen. Ik weet dat Rudy nog tegen mij zei, ja, maar alles is in orde, het is niet zo erg, speelt maar verder. En ik kwam achteraf in de kleedkamer binnen en ik was wel verschieten. Mijn neus stond niet hier, maar die stond wel letterlijk hier. Wat me ook opvalt is dat niemand van jullie eigenlijk echt in het voetbalvak is gebleven. Hè? Ik denk dat Rudy in de provinciale wel en Mark even assistent-trainer van de Beerschot geweest, maar voor de rest volledig uit het voetbal met z'n drieën. Ja, voor mij was dat een bewuste keuze. Ik heb dat ook altijd gezegd. Ik had het al een jaar ervoor gezegd dat ik stop met voetballen. Ik zal ook niks in de voetbal doen. Dus nee. Ik had dat wel willen blijven bij Beerschot, maar goed, je hebt niet altijd zelf dat in handen. En er zijn altijd situaties die uitlokken dat je iets anders moet gaan doen. Dus goed, ik ben er ook niet uitgekomen. En ik weet ook, in de voetballerij is het niet standvastig uiteraard. Hè. Het ene jaar ben je goed, het andere jaar ben je slecht. Dus dan moet je daarmee leren leven. En dan heb ik de bewuste keuze gemaakt van kijk, ja, ik laat dat links liggen en dan gaan we iets anders doen. Zeg maar, Mark, jij zei toen ook al, denk ik, na de eerste trainingen, jij kwam thuis en je zegt van, wij gaan een beker winnen dit seizoen. Ja, dat is effectief. Dat kan Rudy beamen. Ik heb dat toen we samen bij Ekeren speelden ook gezegd, de eerste dag dat ik binnen ben gekomen, van kijk, ik heb het gevoel dat we dit jaar wel eens iets in de beker kunnen doen. En dat was bij Westerlo juist hetzelfde. En wat lag dat dan? Ja, dat is een gevoel. Ik bedoel, je kan een klein beetje inschatten welke spelers dat er aanwezig zijn. En ja, je moet ook inschatten tijdens de competitie of de reguliere competitie dat je daar minder kans hebt voor een Europees ticket. En de kortste weg naar Europees voetbal is nog altijd de beker natuurlijk. En dan hebben we dat ook bewerkstelligd. Dus, weten jullie nog welke ploeg je hebt uitgeschakeld in de vorige ronde? Beerschot sowieso. Beerschot, ja. Daar komen ze beter op terug. Daar komen ze beter. Dat is de halve finale. Beveren ervoor. Beveren, ja. De eerste wedstrijd was? Beveren? De eerste wedstrijd. Sint-Truiden? Ja. Aalst? Denderleeuw, ik wist aan die kant dat er iets was. Ja, 1-0 gewonnen. 1-0, ja. Doelpunt Sidney Lammers. Zit je? Ja. En dan gaan jullie tegen Beveren. Ja. Verlengingen nodig? Ja, en ik heb dan nog gescoord ook. Hè? Je hebt er nog gescoord. Ja, op aangeven van Pelic. Dat was ook mijn eerste wedstrijd dat ik aan de wedstrijd was begonnen. En dat was onze prim voor Ibiza waarschijnlijk. Ja. Ja, daar willen we ook op terugkomen. Vertel, Mark.
Prima van de pizza. Wij moesten geen geld hebben. Amai. Ons reis naar Ibiza moesten we We hadden betalen. niet naar de eerste wedstrijd altijd, maar ja, Denderleeuw was misschien... Nee, want volgens mij, onze eerste wedstrijd werden wij nooit betaald. Dan kregen wij geen prim. En wie zijn idee was dat eigenlijk? Om ze een priem af te staan om naar Ibiza te gaan. Ik weet Rudy. ik weet er nog, het jaar daarvoor, het eerste jaar zo kwam dat het wat een buitengewoon seizoen was, want we hadden niemand dat verwacht. Westerlo, we blijven er met vingers in ons neus, bleven we in eerste klas. Goede wedstrijden gespeeld. En dus eigenlijk met jongens, allemaal op een gegeven moment komt de vraag, Paul Franke zegt, ja, wij hebben dat ooit eens voorgesteld van naar Ibiza te gaan na het seizoen. Nou ja, oké, goed. En toen, als ik me niet vergis, en dat zal zo wel zijn, dat was er ook een soort een Nissan Cup. En dat was dan een cup langs de Belgische beker. En dat werd dan gespeeld, dus ja, weet ik veel wat. En dat waren ook mensen, dat kwam dus thuiswedstrijden tegen Anderlecht en zo, maar dat kwam niet zoveel volk, 2000 man, 1500 man een paar, of weet ik veel wat. Maar we gezegd, kijk, we moeten dat geld niet hebben. We gaan dat verdelen, stik dat in een pot en we gaan dat achteraf. En zo is dat eigenlijk ontstaan, dat eerste jaar dat we eigenlijk een grote pot hadden. En op dat laatste jaar kregen wij dus, als wij met de beker gewonnen hebben, was dat een heel grote pot. We hebben heel veel sponsors gekregen daarvoor. Dus, en zo is dat ontstaan. En het jaar erop natuurlijk gewint en we hebben toen zelfs de halve finale gespeeld van die Nissan Cup of zo. Dus daar zat wat in die pot. En dan zijn we mee naar Ibiza gegaan en het jaar erop en het jaar erop. En ja, dus dat jaar dan een stuk geweest. Ja. Zo is dat ontstaan. Ja, okay. We zullen even doorgaan over Ibiza. Hè? Niet te lang, hè? Maar er zijn heel veel verhalen over te vertellen, denk ik. Wat? Happens? Ja, maar die hier. Je hebt daar een pact gesloten. Ja. Weet je, ik vind dat is langs. Weet je wat je daar wel hebt? En dat is ook zo, daar leert hem iedereen kennen en iedereen gaat mee. Gasten waar je niet van verwacht dat die goed kunnen dansen, bij wijze van spreken, die daar gaan dansen. Allee, dat is wel leuk geweest. Dat iedereen kort bijeen. Iedereen mocht er ook doen wat hij wilde. In principe was dat vrij. Dat waren geen strikte dingen. Zeggen, oké, je moet. We hadden graag dat je 's morgens, als dat iedereen dat je kwam eten, maar dat was altijd niet waar. Maar dat je dan s'avonds uiteindelijk dat wel allemaal samen aan tafel zat. Hè. Niet dat er een weet ik veel wat. En dat was ook, dat gebeurde dan ook wel. Hè. Maar op strand tegen wat je wilt, bleef je een hele dag in je bed liggen. Hè. Dat was niet dat. Lag daar ook een beetje het succes van Westerlo van toen? Dat groepsgevoel? Ja. Ik denk dat ook wel, ja. Maar ik ben daar inderdaad van overtuigd. Ik heb een maatjes van het strand gaan halen, hè, hier, hè? Iets slecht gegeten, denk ik. Hoe dat? Te veel gedronken, hè. Ja. En Chef heeft te veel gedronken. Ja. En het hotel, want we zaten altijd in zo'n bruine kelder met live muziek. En het hotel lag er maar 200 meter van, maar zelfs die 200 meter was te ver. En dan ben ik de Mark nog altijd dankbaar voor dat hij mij toen is komen halen op het strand en mij naar het hotel heeft gebracht en in bed heeft gestoken. En Rudy, jij had een kluis met foto's, heb ik gehoord. Ik heb een kluis gehad met foto's in. Ja, dat was zo gezegd die avond met de Shaun Party. En dan hebben ze dan... Daar was ik zelfs niet bij. Ik ben dan vroegtijdig met de keeperstrainer naar huis gegaan. Maar blijkbaar zijn daar foto's getrokken. Want een dag nadien ging ik naar het stad met Valère en met een dokter, een Dirk van Genechten. En daar werden die foto's hangen daar allemaal, zoals dikwijls is zo uitgestald en ditgeen. En ik dacht, dus 's avonds, wat ik uiteindelijk niet gedaan heb, maar ik kreeg aan tafel, ik zeg ja, die mannen, die was nog in Belgische frank denk ik zelfs, ik zei voor 1000 frank kun je al die foto's kopen die daar getrokken zijn in die discotheek. Met dingen. En anders stuur ik die op naar jullie vriendin of vrouwen. En ik heb nog nooit zoveel geklopt op mijn deur gehad die avond. In principe ging iedereen mee, denk ik. Ja, grote meeste wel. Ja, de meeste wel, ja. In de eerste jaren was dat een groepsfoto. Je moest al serieus achteruit gaan staan om een foto te pakken, want dat was iedereen. We betrokken daar ook wel, dat is ook wel belangrijk, we betrokken daar ook de kinesist, de dokters, trainers, hulptrainers, iedereen een beetje. Ja, dat was... Eén grote groep. Ja. En allemaal samen. En allemaal samen, Ja, de voilà. dingen, Voilà. de slogan van de club. Voilà. Maar kun je ook niet, ik wil zeggen, vroeger kon je nog van alles, je kon je eens weghalen, laat ons zeggen. Je kon er een pintje gaan drinken met de mannen. Als je dat nu doet, is de social media er en verschijnen erop. Dus ik wil zeggen, Ja, dat is tijden veranderen natuurlijk. tijden veranderen, Ja. Ik ben blij dat wij in die andere tijd waren. Ja. Dat we het nog konden. Ja. Dat is toch zo.
Dat maakt ook een ploeg, hè. Dat maakt ook een groepsgevoel, dat maakt ook, wat ik zeg, dat was familie hè, op dat moment. Hè. Dat was ook een periode zonder sociale media, zonder veel gsm's. Dan manier van spreken, als je 2 keer per dag traint, ja, dan ben je een beetje heel een dag op elkaar aangewezen. En dan verzint je een beetje van alles en dan smeet die groepgevoel zo. En als de resultaten goed zijn, ja, dan groeit dat in iets meer. Dat was ook ons doel in de zin van, het zijn geen spelers, zijn geen trainers, maar alles wat er buiten is, van de dokters, de kinesisten en noem alles maar op, ja, dat was één groep. En iedereen die wou meegaan, mocht meegaan, zo simpel was dat. In het huidendaags voetbal is dat moeilijk, denk ik. Ik denk gelijk wij vroeger aan elkaar hingen en dan spreek ik niet over 5 of 6 man, maar dan spreek ik echt over 15, 20 man. Als je weet dat wij na het seizoen nog naar Ibiza gingen met 15 man, de 4 trainers erbij, dan waren we toch met 20 man. Ja, dat is iets dat was zo sterk. Wij gingen door elkaar, door het vuur, zelfs ons vrouwen, de kinderen van de vrouwen, wij kenden die allemaal. Wij kenden die gewoon met naam. En dat is wel iets wat ons eigenlijk allemaal heeft groot gemaakt, wil ik zeggen, met de aanhang van ons. We waren misschien technisch minder, maar de groep, ik zeg het, we gingen na de wedstrijd ook samen een pint drinken. Ja, dat was hierboven, dat was hier een café, een themacafé. Dat was achteraf, als het themacafé sloot, gingen we nog door naar het Contrast of naar het Tetscafé. Dat was met allemaal samen en ja, wij waren zo. Wij konden echt voetballen, goede resultaten halen, misschien soms ook minder resultaten halen, maar toch dan na die wedstrijd die pinten gaan drinken. Allee, dat is iets wat ons Westerlo toen heel sterk heeft gemaakt. Ik heb er nog wel in een interview van toen gehoord dat jullie wel hadden gezorgd dat iedereen de premie kreeg. Dat was een kapitein beslist? Nee, dat was eigenlijk een discussie eigenlijk al een paar weken. Want ik had 4 jaar vroeger had ik een beker hier gewonnen met Ekeren. Dus ik wist wel wat ongeveer hetzelfde was voor de premie. En dat was natuurlijk een discussie met Herman, dat niet zo. En dan heb ik gezegd, kijk, dat is het. En dat heb ik toen met 2, 3 mensen hebben gezegd, kijk, onze spelersraad zijn we naar daar. Hebben gezegd, kijk, dat is er. En iedereen, hoe dan ook, zal een premie krijgen. De ene, kijk, je moet daar die jongens in de tribune zitten, je moet daar niet de volledige premie geven, maar die moeten ook betaald worden. Ja, natuurlijk dat geld dat ze niet graag zien, dat weg. En dat hebben we ook gedaan. Hè. We hebben iedereen heeft gedeeld in de premie. Iedereen. Dat hebben we ook bekomen. Weet je, dat betrokkenheid van die mannen ook sowieso al, maar dat was ook zoiets, die mannen zijn al ontgoocheld, zitten al in de tribune, je hebt dan heel erg mee gevoetbald. En dat maakt dus ook nog eens die band nog sterker. Hè. Dat is ook bij dat groepsgevoel, als je het over... Het is niet alleen... We gaan het weer herhalen, we gaan allemaal samen. Oké, je zorgt ervoor dat ook de spelers die ernaast vallen. Dat hebben we ook al gedacht. Voilà. Maar daarvoor heb je toch een paar leiders in de groep nodig, hè? Ja, maar er is ook geen discussie over geweest. Nee, er is geen discussie over geweest. Omdat wij hadden het natuurlijk ook al meegemaakt, zo'n finale. Dus dan weet je dat je iedereen scherp moet houden natuurlijk, hè, op die manier. En draait dat een keer gelijk dat je wilt, geld is nog altijd wel een belangrijke factor hè, bij een wedstrijd spelen. En dan hebben wij gezegd van kijk, ja, iedereen moet iets krijgen. Hè. Zo simpel is het. Hè. Ik denk zelfs dat de mensen van de medische staf en zo ook meegedeeld hebben toen. Dus ja. Zeg je, oké, we hadden Denderleeuw en Beveren gehad, dan de ploeg was STVV. Ook daar winnen we met 1-0. Ja, dat wist ik. Ja. Ook maar 1-0, wat ook verrassend is, elke wedstrijd toen werd in het Kuip gespeeld. Ja. Elke keer gelijk. Ja, thuismatch. Ja. Elke keer een thuismatch. Ja. En dan een halve finale. Ja. Mark, uw ploeg tegen uw ploeg. Tegen mijn ploeg, ja. En je scoort er dan nog. Op Beerschot, ja. We komen ook 1-0 achter. Een penalty die eigenlijk totaal geen penalty was. Met Bart die dat daaruit komt, denk ik. Ik denk dat ik daar ook tussen zat, maar ik weet dat niet meer. Ja, met Mark de Grijs. Ja, met de Grijs, dat was... Totaal geen penalty. Ja, we komen 1-0 achter en dan uiteindelijk winnen we er toch met een goal van Jeff en van mij, denk ik. Ja. Nee, dat was gevrongen, hè, een hoge bal. Vroeg wel van Luciano. Ik ga in duel met de keeper, maar... Allee. En ik denk dat hij half naast zijn bal slaagt. Maar jij scoort met vrije trap, hè, Mark? Ja. Schitterend getrapt. Ja. En zeker daar hè, in Tol van de Leeuw. Ja, dat doet goed. En dan weten natuurlijk dat de terugwedstrijd nog moeilijk gaat worden, hè, omdat zij hadden ook wel een heel goede ploeg. Hè.
En dat was ook effectief, hè? Want we komen daar ook weer 0-1 achter. Ja. Hè? Moeilijke wedstrijd in het Kuipje. Bart Deelkes, een bloedneus, Ja. hè? Gebroken. Gebroken neus, is. gebroken Dat zelfs. is ook een Een schoon rode niet te veel. kaart. En door die rode kaart spelen we eigenlijk de finale. Ja. Want wie kwam er toen in het veld? Ik zeker, hè? Jozef Delen. Hij komt alleen maar op het veld dat er een rode kaart wordt uitgedeeld. Hè. De coach dacht van, voilà, dit is het moment om tactisch bij te sturen. Jeffken in de ploeg. Ja, niks En? scoren. En jij scoort de 2-1. Ja. hè. Dus zowel in de halve finale als de finale. Ja, kijk. Dat Voilà. jaar, ja. Chef. Ja. Ik weet ook nog dat ze op een gegeven moment dat hij gescoord had in Beerschot, dat daar galmde tussen de supporters. Schaatsen zijn een paardensmoel. Dat herinner ik me ook nog. Dat herinner ik me nog. Schaatsen zijn een paardensmoel. Dat heb ik nog. Ja, ja. Maar dat zeggen ze tegen de drieën zitten. Ja, daar komt dat. Die hadden wel humor, die mannen. Oh, ze hongen er toch om. Ja, Ja, Deed voilà. het dan extra deugd voor u, Mark? Ja, uiteraard. Tegen Beerschot? Ja, tuurlijk. En dat is ook een verhaal dat ik nog mijn zoontje, of mijn zoon, hè, nu die is 26, maar dat was toen mijn zoontje, die liep ook overal in de gangen rond in Westerlo. En die mocht ook overal binnen, iedereen kende die daar ook. Trouwens, de Rudy zijn zoon ook. En Frankie van der Elst, die was trainer bij Beerschot toen. En die is er naartoe gegaan met een kleine. En die trok om die zijn jas en die zei, het was eigenlijk niet zo goed vandaag hè, bij jullie. Dus dat zijn zo van die dingen. Allee, ik bedoel, ja, dat is geschiedenis. Dat is iets dat u altijd zal bijblijven. Hè. Want dat doe uiteraard gewoon, hè, dat tegen Beerschot is. Ja, en een belangrijke figuur ook was de coach, Jan Keulemans. Kon er spijtig genoeg vandaag niet bij zijn. Vertel eens, wat voor een figuur was Jan? Ja, Jan is Jan, hè. Dus iedereen kent ook Jan zoals hem voor de camera sprak. Zo was hij ook in de kleedkamer. En, ja, dat was, Ideale trainer voor Westerlo. Ja. En wat bedoel je er juist mee, Mark? Hij paste perfect bij de persoonlijkheden die in ons ploeg zaten. En hij wist iedereen op de juiste manier aan te pakken. Ik bedoel, bij Jan was er geen lijn. Zoals dat bij veel coachen wel zo is, als je die lijn overgaat, ja, dan komen er sancties. Bij Jan waren er 2 lijnen en daartussen kostte u... Je stond ook heel dik bij de spelersgroep, hè? Ja. Weet je, dat was niet vaardig. Maar ik heb er nog tegen gespeeld en zo. Ik heb die zo wel zien evolueren als trainer. Voor mij was het ook zo, ik had er ook niet dat ik daar inspraak in had. Maar het is dikwijls dat hij mij apart riep en over discussiëren. Dat was 5 minuten. Hè. Dat ging niet over bepaalde spelers in de ploeg zetten of zo. Nee, dat ging over visie van voetbal. En hij vroeg aan mij, hoe zal jij dat doen? Hij betrok me daar wel bij. Dat hebben weinig trainers gedaan. Oké, ik was 5e carrière ook, dus dat soort dingen. Maar hij wist dan ook wel dat ik had dan ook wel een centrale positie op dat veld natuurlijk. Voor dat beetje bij te sturen, dat verlangde hij ook wel van mij. Maar voor de rest, persoonlijk, die paste, zoals Mark kon zeggen, hè, die paste bij die club, bij die ploeg. Ik vond nu wel dat hij bij de bekerfinale, vond ik, voor zijn doen redelijk zenuwachtig was, vond ik. Dat redelijk zo in zijn hemd, ik zie mijn zus nog staan, zijn hemd en dat is on-Keulemans, dat zo te zeggen. Maar voor de rest was het een rustiger, die bleef altijd kalm. Hè. Dat klopt, ja. Was er ook een figuur waar spelers vanuit de club kwamen? Mark, je hebt er ook samen mee gespeeld bij Club Brugge. Jan Keulemans is toch toen de man van het Belgische voetbal op dat moment. Maar, Hij straalt respect uit. Hè. Ik bedoel, ik was bij Club Brugge en ik kan me herinneren dat wij een wedstrijd hadden, Europees. En ik zat samen met Kajer op de bank toen. En van minuut of van seconde 1 totdat die wedstrijd was afgelopen, sterke Jan, 0. Er zat 40.000 man die 90 minuten aan een stuk zijn naam hadden gescandeerd. En de eerste die hem moest gaan opwarmen, dat was ik. Ik wou niet uit die dugout natuurlijk, hè, dat is. Maar ja,
dat geeft maar aan welk soort persoon dat Cajan is. Hè. Voor mij is dat ook bepalend geweest om naar Westerlo te komen, dat moet ik eerlijk toegeven. Want ik speelde dat jaar bij Verbrodering Geel, mijn eerste jaar in eerste klasse. Voor mij persoonlijk was dat een sportief een heel goed jaar, ondanks dat we dan degradeerden. Maar, want ik had nog wat aanbiedingen van andere clubs, ook van het Nederland. Maar voor mij was dat toen, Westerlo had zijn zinnen gezet op mij en Jan Keulemans was dat trainer. Dus dat was voor mij toch zoiets van, ja, laat me die stap eerst zetten en dan zullen we wel zien. Tegen uiteindelijk, chef, hoeveel jaar ben je bij Westerlo? Ik ben 12 jaar blijven plakken. Hè. Goeie keus. Ja, het is een hele goede keus geweest. Dus, ja. Ik moet zeggen dat de trainer Jan heel belangrijk was voor ons. Hij wist perfect wat kon en wat niet kon. Hij was zodanig, hij had het gevoel van dat hij ons losliet, met bewijzen van het feesten. Maar hij kon ook op momenten zeggen van jongens, nu is het genoeg, nu is het trainen. Hij kon perfect zeggen wanneer we wat of nodig hadden. En voor mij persoonlijk was dat een soort vaderfiguur. Iedereen kijkt op naar de naam Jan Keulemans. Ik weet als jonge snaak zat ik in de kleedkamer en ja, daar komt een record internationaal binnen. Club Brugge gevoetbald. Ja, heel belangrijk. In België, in Europa. Ja, dat is een eer voor zo'n mens als trainer te hebben. Hè. Ik bedoel, ik zeg het, hij wist perfect wat hij moest doen, wat kon, wat niet kon. Een figuur waarvan je zei van ja, dat is een mens, dat is een crème van een kerel, ik zal het zo zeggen. De trainer is heel belangrijk, maar is niet de belangrijkste man van de groep. De groep, de spelers, dat zijn de belangrijkste. Die gaan bepalen dat je goede resultaten haalt of niet. Dus dat is nu zo, dat was 100 jaar geleden zo en binnen 100 jaar gaat dat ook nog zo zijn. Dus op dat gebied denk ik dat spelen nog voor mij nog altijd nog belangrijker was. Alhoewel nu, ja, het was niet met Club Brugge of met Anderlecht waar ik trainer was, waar we een beker mee gewonnen hadden. Dan zou dat tussen aanhalingstekens een heel ander gevoel geven nog. Maar nu was het met Westerlo. Ja, dat is toch iets dat altijd bijblijft. Hè. Daarmee dat je er nu ook een reportage van over maakt van 20 jaar later. Dus in Brugge doen ze dat dus niet, want dan moeten ze dus om de zoveel keer dat doen of in Anderlecht of weet niet waar. Dus dat is iets uniek dat we beleefd hebben en dat is iets wat je moet koesteren. Ja. Ja, ik weet dat nog heel goed. Dat is iets wat ik ook nooit zal vergeten. En daarom nog maar eens een voorbeeld te geven hoe onze trainer in elkaar zat. Ik weet nog heel goed, naar die uitreiking van toen het profvoetbal van het jaar, mocht ik met de trainer Jan meerijden naar daar. En ik weet nog goed dat wij daar aankwamen en toen was het in die tijd had iedereen een tafel. Tafel nummer 1, de 2, 3, 4. En het was zo dat trainer Jan Keulemans aan tafel 1 zat met alle grote namen. En ik had tafel nummer 30. En hij zei vlak af toen we binnenkwamen, ja mannen, dat gaat niet lukken. Want de Bart die is bij mij in de auto, die zit aan tafel nummer 1. En als dat niet zo is, dan ga ik ook niet aan tafel nummer 1 zetten. Snap je? Dat is nog maar voor even te zeggen van wat een bewondering dat die mens zowel voor mij had als ik voor hem dat voelde. Dat was gewoon een soort vaderfiguur die zei van hij is bij mij, ik regel voor hem. En als het niet zo gaat, dan hoeft het voor mij ook niet. Dat wil ik maar zeggen. En toen weet ik nog dat ik bij hem aan tafel 1 zat met alle grote namen toen. Met Verschuren, Michel Doog allemaal. Ik was zo hoog was ik bij wijze van spreken. En toen kwam die uitreiking van de keeper van het jaar en hij zei tegen mij, Bart, ja, sowieso ben je bij de eerste 2. Maar toen was Roenje, dat was toen een enorm talent. Dat is een grote keeper ook. Hij zei, maar jij bent 1 of 2. Alleen Roenje kan je verslaan. En hij heeft mij uiteindelijk verslaan. Maar hij zei tegen mij van, voor mij ben je toch nummer 1 dit jaar. Dus. Voetbal is geëvolueerd. GPS. Ja. Wat vind je daarvan? Oké, ik bedoel, dat komt waarschijnlijk het voetbal wel ten goede. Hè? Als je ziet op het hoogste niveau, Bayern München, Paris Saint-Germain, als je ziet op welk tempo dat die spelen, ik bedoel, dan is dat wel een vooruitgang in het voetbal. Maar voetbal blijft voetbal. Hè? Ik bedoel, dat is een spelletje met een bal. En je moet zorgen dat die in die goal wordt gestampt. Hè? Ja, Zo simpel. Zo simpel is het. Op zijn Keulemans het gelegde bikken zo, maar dat is zo simpel. Ja, maar ik zou een goede trainer zijn. Maar het is wel zo. Hè? Ja, dat is waar. Het is wel zo. Hè? En ik wil wel een verdiende overwinning. En een doelpunt van Jeff Delen. Ja, het is een schitterend moment, maar het is gewoon... Het is gewoon een schitterend moment voor heel Westerlo. Dus hier hadden ze naar gesnakt naar die overwinning. En deze avond zal het een heel groot feest worden.
36e minuut, Schaases glijdt vlot langs de rechterflank, krult de bal heerlijk voor en aan de tweede paal reageert Tjefke Deel het snelst. Het eerste doelpunt van Westerlo in een bekerfinale is een feit. We kijken nog eens naar de precieze voorzet van Mark Schaases die net wordt gemist door Pelic, maar niet door de Westelse supersub. 1-0, dat is ook de ruststand. Yes! Geen doelpunt binnengelaten. Nee, dus op de IJssel geen doelpunt binnengelaten voor mijn eerste match. Ja, dat is fantastisch denk ik. Gaat hier wellicht nog heel veel komen, hè? Ik weet het niet, dat is niet voor nu. Nu moeten we gewoon feesten denk ik met heel Westerlo. En we gaan er een goed feest van maken, zeker en vast. Ja, dat is iets fantastisch. Dat is iets eigenlijk dat je alleen maar van kunt dromen. Hè. Ik weet nog heel goed, wij komen terug. We stoppen in Herselt voor het rood licht. Daar staat een café, een supporterscafé van ons, de Hertog. En ik denk dat wij vandaar bovenop de bus gestaan hebben. Ik denk dat daar de bus een half uur heeft stilgestaan. Dat we daar gewoon, ja, de supporters stonden daar al en dat we vandaar tot hier van boven gewoon op de bus gestaan hebben. Het belangrijkste van Westerlo, het was allemaal samen, het was allemaal of niks. Vanaf Herselt zijn we allemaal op het dak van de bus gaan staan en 5 per uur stilletjes naar Westerlo gekomen. En hier was ook een paar duizend man op ons aan wachten, dus dat was echt iets speciaals. En wat mij zeker is bijgebleven, als we hier zijn gekomen en dan die feest hier in het stadion, dan in contrast of zo. Ik heb nog nooit op hetzelfde moment zoveel zatte mensen gezien. Niet qua spelers of begeleiders, echt zo supporters. Zo. Die lagen in die struiken, zo, die wisten niet meer waar die zijn. Dat was echt ongelooflijk. Oké, zeg. Je bent daar straks teruggekomen in Westerlo. Er zijn een paar vernieuwingen gebeurd. Wat vinden jullie daarvan? Mooi. Ja. Een pak anders natuurlijk dan toen wij er waren, maar nee, elke verfraging is meegenomen natuurlijk. Maar het is, ja, cabines zijn heel mooi geworden en al. Het is een beetje onherkenbaar geworden, ja. Zeker nou, ja, goed. Vroeger was het ook niet slecht, maar nu is het, ja, dus een upgrade geweest. Hè. Ik heb het geluk gehad van in dat container. Dingen daar is het geweest, een prachtig gemaakt, schone bureaus, schone spelershome en weet ik veel wat, prachtig gemaakt. De buitenkant, zowel de buitenkant als de binnenkant is aangepakt, dus dat is wel, ze hebben wel hun best gedaan. Ja. Nu nog op het veld en dan denk ik dat, wel, dat er nog komt. Als zo op het veld toch gebeurt, zo op die manier, dan denk ik wel dat er nog komt, ik zal zo zeggen. Wel, ik denk dat dat een perfecte afsluiter is. Ik zou zeggen, pak een bal en... ja, zelfs, ja, ik kan wel veel goesting, hè? Voilà, hè. Heel veel goesting. Ja. Hij zegt gaat toch ook? Ja, je moet zeggen, ik neem een trein met schoenen, voelschoenen, dat zou ik ook wel goed tegen naar de grote shot. Zo, ja, dat is het balkje wel eens shot. Die voorzet zou ik nog wel eens willen trappen, maar ik weet niet of ik het nog graag heb. En als ik die beweging betoon, dan kan het zijn ik wel niet. Nee, ik wil alleen maar zeggen dat het content zijn dat ik hier mag zitten, dat die beker toch iets is dat altijd zal bijblijven. En ik hoop dat dat ook voor de supporters zo is. Hè. En uiteraard moeten we hopen dat dat ook nog eens terug gaat komen. Hè. En dat is dan het enigste voordeel aan een beker, dat dat altijd kan. Dat je wat geluk hebt met de trekking en je mag meestal thuis spelen, bestaat er altijd een kans, want je moet, nu gaat het misschien nog minder zijn, maar in onze periode was het dan 4 wedstrijden, hè, waar 1 een dubbel was tegen Ekeren. Maar je voor 4 wedstrijdjes moet spelen, waar je meestal deze wedstrijd nog tegen een tegenstrever speelt, waar je in principe altijd moet tegen kunnen winnen. Dan heb je nog maar 3 hè, voor te staan waar je wilt staan. En dat kan dus altijd, dus we moeten hopen dat dat hier ook nog eens gebeurt. ...36e minuut, Schaases glijdt vlot langs de rechterflank, krult de bal heerlijk voor en aan de tweede paal reageert Tjefke Deel het snelst. Het eerste doelpunt van Westerlo in een bekerfinale is een feit. Maar is dat ook de eerste keer dat je terug op de grasmat hier komt, Mark? Hey. Je zegt daar een klein voor zijn.
Ja, en je kijkt alleen maar naar Peter, hè? Dus wij zijn... Zeg jong, heb je schoon uitzicht of wat? Ja, maar... Ik zeg nou echt... Kun je nog iets vertellen over het feestje achteraf? Hoe is dat al gegaan? Ja, nee, er wordt diplomaat. Wordt dat, ja, Jan, je vergeet soms dat je wat daar... Als ik nou wat vaccin had gehad, hè, dan had ik dat allemaal misschien nog kunnen herinneren worden. Ja.